Zo. Ik ga met de Easy-stuif, met de Veerstuif 2000 ga ik vliegen, 2 meter spanwijdte. Meestal dan gooit iemand hem voor me de lucht in. Maar die heb ik nu niet, dus ik moet het in mijn eentje doen. Dus ik mag het hopen dat het allemaal lukt. Vind ik altijd doodeng. Ik zit te denken om daar op die bult te gaan staan misschien. Ja. Ik weet het niet. Nou, zo eens gaan proberen. Er is weinig wind ook. Komt er wel weer nou? In ieder geval niet. Oké, daar gaan we mensen.
Ja. Nou ben ik een stukje blijer, maar ik heb nog steeds een hartslag die sneller is dan normaal. Jezus Christus, in mijn eentje omhoog gooien. Iemand met de tractor heel verbaasd te kijken. Wat ik nou maar weer aan het doen ben. Ik geloof dat ik een rondje van bijna 10 kilometer heb gevlogen nou. Het opstijgen vond ik een beetje eng omdat ik in mijn eentje ben en dit is nogal een zware vliegtuig. Je moet toch even wat gang hebben, weet je, voordat je opstijgt. Dus ik heb maar flaps aangedaan in ieder geval. Het scheelde toch wel een stukje, dus hij ging aardig mooi. Maar tot op 3/4 van de vlucht heb ik nog met snelle hartkloppingen gezeten. Dus. Maar dat was vlucht 1 met de Veerstart 2000, na lange tijd. Misschien straks nog eentje, ik denk het wel, want ik ben hier vandaag toch. Ik heb nog meer vliegtuigen bij me, dus komt helemaal goed mensen. Tot de volgende video.